optocht. Zeker. Wanneer zijn we in optocht? Wanneer zijn we in optocht? Onze God van elf functioneren voor de helft. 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 Wanneer zijn we in optocht? Goedemiddag, wat zeg je meneer? Goedemiddag, wat zeg je meneer? Goedemiddag. Wanneer zijn we in optocht? Is dat vlugel of is dat bloed? Oh, dan is het goed. Min bal.